Ah, Pascal. Hey hoi. Gaat ze druk? Ja, nou, valt mee. Gaat zijn gangetje, hè? Ik ben nu post aan het voorbereiden voor anderen, voor bezorgers. En die haal straks op van het depot. En straks heb ik zelf nog een wijkje. Er staat er wel een straatnaam op. Zo'n 20B. En dan kijk je hier de Corelli. Kijk, 27 en dan gooi je hem daarin. Is het verschil in winterpost en zomerpost? Ja, zeker. Ja, want winterpost, natuurlijk met kerst hebben we de kerstkaartjes. En dat brengt natuurlijk de nodige drukte met zich mee. En zomer, ja, dan is er niet zoveel in de vakantie. Bedrijven doen ook minder, hè, bouwbedrijven, noem maar op. Dat staat ook op een lager pitje, dus daar heb je ook niet echt veel post van te verwerken. En vakantiekaartjes zitten er wel wat tussen, maar niet dramatisch veel of zo. Niet zoveel als kerstkaartjes. Oké, en dit is dan een bummeltje? Ja, dan heb je 2 elastieken. Ja. Die kan je het beste zo doen, even om mijn pols. Oh. Ja. En dan pak je met die hand pak je de bundel hier beet. En dan pak je zo en dan kun je die zo eromheen doen. En die dan? Die doe je er recht omheen, zeg maar. Verticaal eromheen. Zo ja. Nee. Hartstikke goed. Kennen we wat. Ja, en die komt dan in de tas naast jou. Mooi. Ja? Wij gaan er straight op. Dat is het ideale, hè? Ja, die bakjes, dat gaat mooi snel. Vandaag bijvoorbeeld wel, het is prachtig weer treffend. En je komt ook een beetje onder de mensen. Dat boetenwerk is wel mooi. Ja, dat is zeker mooi. Nou, we hebben natuurlijk een slechte start gehad deze zomer, maar hopelijk zet het nou een beetje door. En het is ideaal zoals het vandaag is, hè? Wat doe je normaal dat geld als deze simmer verdienst? Nou kijk, ik studeer biomedische wetenschappen in het dagelijks leven. En met dat geld dat ik verdien, dan kan ik wat op stappen. En als ik €1 per brievenbus verdien, dan heb ik leuke stapavonden, hè?